De kansen zijn er meteen voor jonge Ajax. Al in de eerste 10 minuten zijn de Ajaxiden duidelijk beter. De bal gaat makkelijk rond. Hier is de opening van Eiting. Vindt daar Familio Castillo. En die stuit op Swinkels. Zo laat het eerste doelpunt heel even op zich wachten voor de meest scorende ploeg van de keukenkampioendivisie. Want dat is jonge Ajax. Eindhoven wordt van meet af aan bij de strot gepakt. Het wachten is alleen op de eerste goal. Daar is de kopbal van Traoré. Vorige week won Eindhoven. Het 4-1 van Telstar was nodig ook, want de 3 wedstrijden daarvoor hielden de Eindhovenaren maar 1 punt aan over. En hier, na een kwartwedstrijd gespeeld te krijgen, zowaar een kans voor Eindhoven. De eerste keer eigenlijk dat ze oversteken. Slegers, aan de binnenkant gekomen van Timber. Hij schiet over. Dan Perschuurs op avontuur. Op een lang avontuur. En dat avontuur eindigt met een steekballetje naar Traoré. En die opent dan wel de score voor jonge Ajax. Het kon niet uitblijven, want de kansen regen zich aan een bij de Ajaxide. En het is een knappe individuele actie van Perschuurs. Die het centrum achterin vormde met Kikpiri. Afgelopen woensdag nog op de bank in Mestalla. Nu spelend op de toekomst. Zo snel kan het toch gaan voor de jonge talenten van Ajax. Een uitbraak dan van Eindhoven. Want zolang het 1-0 is, is er natuurlijk altijd een kans. Zoals Eindhoven het hier doorgaans goed heeft gedaan in de afgelopen jaren. Een Boeraar, de Belg, met echt een tot van de mogelijkheid. Maar hij schiet hem over. Dan vasthouden, zegt de scheidsrechter. En plotseling de kans voor Eindhoven om toch langzij te komen. Nog eens even kijken. Overtreding is van Gravenberg. Houdt heel even vast. De scheidsrechter ligt er meteen op 11 meter. Slegers mag zorgen voor 1-1. Maar dat lukt niet, want Kotarski, Kroatische doelman, duikt naar de goede hoek. En boet jong Ajax dus voor een tegentreffer. Vorig seizoen overigens won Eindhoven hier met 3-0 op de toekomst. Was toen de eerste zege van het seizoen na een moeilijke seizoenstart. Ekkelenkamp vrijwel meteen naar de gemiste penalty. En daar is dan de dreun die als een mokerslag binnenkomt voor Eindhoven. Kuhn brengt hem in, maar het is eigenlijk een eigen doelpunt van Biemans. Zo is het plotseling in plaats van 1-1 2-0 geworden. En dan gaat jong Ajax helemaal lekker voetballen. Balletje gaat van voet naar voet. En wat kunnen ze dan goed voetballen, al die jeugdige talenten? Kijk eens even, Gravenberg afleggen, Noah Lang. Hij zorgt voor 3-0. Twee doelpunten in 2 minuten. 3-0 de ruststand. En dan is wel duidelijk dat er voor Eindhoven geen eer te behalen valt. Deze avond, deze koude regenachtige avond op de toekomst. 6 keer werd deze wedstrijd gespeeld sinds jong Ajax speelt op het op 1 na hoogste niveau in Nederland. En slechts 1 keer verloor Eindhoven hier. Maar dit keer was wel duidelijk dat het jong Ajax was dat zijn wedstrijd zou winnen. Schuurs levert hierin. Sicilia, international van Curaçao, gaat binnenkort interlands mogen spelen. Opgeroepen voor Curaçao tegen Panama en Costa Rica. Daar zullen de weersomstandigheden ongetwijfeld beter zijn. Hij schiet hierover. Dan jong Ajax weer met Eiting, Ekkelenkamp en 4-0. Het gaat kinderlijk eenvoudig. Swinkels kwaad op de grensrechter. Er is geen reden toe, het was gewoon geen buitenspel. Hij loopt knap weg, eerst op één lijn met de verdediger en schuift hem dan beheerst onder de uitkomende doelman door. En dan gaat het razendsnel, want hier is alweer de volgende. De muziek kon min of meer aan blijven staan. Het is Perschuurs met een uithaal die door de muur heen gaat. Swinkels weer geklopt. 5-0 voor jong Ajax. Ekkelenkamp zoekt Timber. Ja, die is gewoon gretiger. Het mag verder gaan. Kuhn. Daar is Traoré. Bal op de paal en de rebound. Ekkelenkamp, reddingswinkels. Dat was al bijna nummer 6 voor de Ajaxide. Hoekschop staat nog wel open. Bal wordt ingebracht. Beetje duwen trekken, Swinkels met één hand. Prachtige controle, Gravenberg. En nummer 6 ligt er dan toch in. Het halve dozijn is vol. Jong Ajax hoeft niet eens volle bak te geven. Maar heeft zoveel meer voetballend vermogen dan Eindhoven. Dat toch qua punten evenveel had verzameld tot nog toe in deze competitie als jong Ajax. Maar het krachtsverschil nu in deze directe confrontatie was heel groot. Jong Ajax vond het daarna wel best. Er komt nog één grote kans in de slotfase als Taylor, de invaller, klungelt. En Essie Kal gaat dan zelf, maar had hij natuurlijk moeten afleggen op Rozenboom die helemaal vrij stond.
6-0. Valt niks op af te dingen. Mooi zegen voor Jong Ajax.